Ik ben Jan Worst. Ik ben teamleider van de reparatieafdeling. De activiteiten van dit bedrijf is, wij maken nieuwe pallets, wij repareren pallets en ik werk op dit moment 31 jaar ongeveer bij het bedrijf. De reden dat wij aan het zoeken zijn naar luchtreiniger is dat wij vooral bij ons in de hal reparatiepallets hebben die gebruikt worden door verschillende sectoren, waaronder ook pallets met dakpannen en cement, zeg maar. En nou ja, daar komt veel stof en fijnstof vrij. Het contact met Euromet is gekomen dat wij echt op zoek waren naar een nieuwe luchtreiniger, omdat bij ons in de hal echt heel veel stof en fijnstof is. Euromet is toen gekomen om metingen te doen. Daar bleek uit dat de stof en fijnstof zeer hoog was. Daarom is samen met Euromet besloten om een paar kasten voor proef neer te hangen. Na 3 maanden hebben we weer een meting gedaan, weer door Euromet. En daar bleek uit dat het zeer goed hielp dat de stof uit de lucht werd gezogen. Wij konden echt goed merken dat de lucht werd gezuiverd. En ook op de vloer en op de machine, zeg maar, dat de stoflaag ook een stuk minder werd. Ik zou Euromet zeker aanraden bij andere bedrijven, want het is goed voor de gezondheid van de medewerkers en daar gaat het juist om.